snel door naar het vervolg van deze superstandenklasse. Hier de bankcommissaris en dan komen ze weer aan. De gele klasse zijn gedoeld. Voor de punten. Nummer 2 valt weer stil. Marco Kok valt weer stil. Hij is boos. Hij moet weer uitvallen. De nummer 2 heeft zijn dag niet vandaag. We krijgen koploper en meester. Dat is het. Met 2 meter de leiding voor Weenvaar. En dan denken we gewoon de nummer 40 moet uitvallen. De nummer Dekker. Ai, wat gebeurt er nog? Auto's hebben er nog zwaar te verduren om dit toch heel aparte circuit altijd. En ook de 40 moet uitvallen. We hebben nog niet veel uitvallers. En dan Weenvaar, 90. We gaan nog Jimmy Groteman en Kees in 142. Kijkt de kat een beetje uit de boom. Lijkt het een beetje op afstand te leggen. En wacht gewoon af wat er gebeuren gaat. Want de eerste 3 kunnen nog niet weggaan. Jimmy Groteman en Kees Minnes. Dat is de stand van zaken. 4 auto's is wat mager in de baan. Maar de auto's hebben het zeer zwaar te verduren hier op de baan. En het seizoen is inmiddels al flink gevorderd. Maar de auto's hebben natuurlijk een beetje deze auto's Jimmy Groteman, maar ze komen dichterbij. Ze komen dichter bij elkaar. Ze komen dichterbij, het gevecht is nog niet gedaan. Stefan, Ween en Jimmy Groteman zitten op het vinkertouw. Die wachten tot die 2 met elkaar beginnen te doen. En Jimmy. Ja, er is een aanval weer door. Die zit niet te wachten op een klein stuurvuurtje. Jimmy Groteman aan de binnenkant. Kijk, die zit te wachten tot daar een klein gevecht begint. En de nummers 1, 2, 3 op 10 meter. Onder de 42 Kees Minnes. En dat is toch allemaal heel vlekkeloos verlopen na die inhal manoeuvres. Is het Weenvaar die in de laatste ronde rijdt met Jimmy Groteman.